Ik denk dat we een stuk geduldiger worden ben. Ietsjes minder egocentrisch worden ben. Langzamerhand krijg ik steeds meer een soort duidelijkheid van ja, wat ben ik? Ik ben in Kolmerpomp en daar heb ik eigenlijk nog een jaar wennen. Daarna ben ik op kermis gegaan in Grains. En daar heb ik iets meer dan 20 jaar wennen. Langzamerhand, toen ik begin 30 was, toen ben ik wat geïnteresseerd raken in boeddhisme. Ik ben eigenlijk al geïnteresseerd in filosofie in de meest brede zin en ook psychologie. Dus op een gegeven moment ben ik zelfs een cursus volgegaan in Loenen, dat ligt bij Apeldoorn. En daar was een Tibetaanse leraar. En bij deze leraar had ik het gevoel van, ja, ik wil daar worden als jou. Ik wil heel wijs worden, ik wil meer over de wijsheid leren. Dat was de eerste indruk dat ik dacht van, nou, misschien wil ik wel monnik worden. Nalan had ongeveer 20 monniken en 10 nonnen. En de rest van leken, mannen en vrouwen, die of hier win of hier dagelijks komen. Het ben een stuk of 40, zo totaal ongeveer 70. Jo heer meer zoon hier directeur west. Daar ben je me ophouden. Ja, daar ben ik mee ophouden. Ik wil graag zelfs wat meer studeren en zo'n hier weer wel genoeg. Dus ik denk dat ik de langste, we bestaan net 30 jaar. Ik denk net dat er een oren west had die zo'n hier directeur weer. Wij nemen dit in Gompa. Dit is de plaats waar we les hebben. We hebben onze gebeden doen. En we hebben de meest belangrijke activiteiten van de kloosterplaats vinden. Ja. De essentie van boeddhisme gaat over het bevorderen van de kwaliteit van je eigen geest, om langduriger gelukkig te worden. En aan de andere kant liefde, mededogen en de goede kwaliteiten van het menselijk wezen, zoals vrijgevigheid, concentratie, om die sterker te maken. Wij nemen jou de hele tijd Simon, Simon de Boer. Ja. Maar hier nemen ze jou Tenda. Tenda is mijn Tibetaanse ordinatienaam. Maar Simon van mijn familie en mijn vriend in Nederland, die me al kennen voordat ik monnik was, die neem je me Simon. Ja, dat vind ik prima. Ja. En wat betekent Tenda? Ten is doctrine, of is de leer van de Boeddha. En daar is het delen van de Dharma. Ja, het is nou mijn leven compleet, ja. Ja, wat is het? Ja, het is alles. Je gaat heel erg waarom naar de basisexistentie van waar ben je? Waar ben je zelfs? Viergaande inzichten die je overal toepassen kan in het dagelijks leven. En natuurlijk brengt het me alles eigenlijk. Ik bedoel, ik leef hier, ik eet hier, ik sliep hier. Dus ik krijg gewoon al zo'n soort van de gemeenschap. Ja, dus... alles? Ja, alles, ja. Dit is het schip wat mij de Wane Kroenwaard is met een storm van 28 oktober. En nu gaan we dus weer terugplaatsen. Mooi putje, denk ik. Mooi putje. De wind is al aardig krachtig, micrograaf 5. En als het dan boppen is, dan waait het aardig. Hè? Dan is het wel hard en keren om de dingen op te krijgen.
wel, hè? Ja, mooi best. Hoop op een vlaagje dat er even bij valt, dat hem zakken en beet pakken kan. Zo is het mooi, dan maar het zakje. Ja, dan hier kan het zien allemaal. Was toch mee een beet is er? Kom aan. Ja. Ja, jongen, het waait als nog. Het is net een huddewing, maar ik zo'n pakje. Nou, dat gaat het dan. Nou, dat gaat het dan. Het is een prachtig ding. Het is 18 zo'n er erop kan. Het is weer een raakje, het is een prachtig ding, meestal met al van die wandjes. Ja. Maar dit is echt een mooi ding. Dat is 1,23 bij 1,16 meter. Om even aan te gaan hoe groot dat ding is. Ja. Het is een prachtig ding. En er zit er een mooi wijn bij het goud. Wat een aparte baan er, joh. Nee, een mooie baan. Jazeker, dat is toch prachtig werk. Ja, je kan ook op het kantoor zitten. Dat is echt niks voor mij. Nou, wat zei je? Maken we die kant maar uit? Ja.